Een echte Mondriaan in plastic folie. Toen taxateur Haasno dit schilderij voor het eerst zag, stond hij perplex. Een vroege Mondriaan. Hij noemt het de mooiste ontdekking ooit in het programma Schatgraven. Ja, het is heel raar in dit vak. Op een gegeven moment dan gaan je haren overeind staan. En dan weet je gewoon, dit is het, dit is goed. Een schilderij wat goed is, dat schreeuwt, dat vertel ik, dat schreeuwt je toe, ik ben goed, ik ben goed. De eigenaar, die niet bij naam genoemd wil worden, dacht al jaren dat het goed zat. Dat zijn familie in het bezit was van een echte Piet Mondriaan. Het jongetje op het schilderij is namelijk zijn opa Jan. En Mondriaan was een vriend van zijn overgrootvader. Het schilderij is nageschilderd van een foto. Die heb ik hier. Er zit een beetje vettig vlek rechtsonder in de hoek. Het zou zomaar kunnen, maar ja, dat kunnen wij niet verifiëren. Dat dit dus de duim van Mondriaan was met olieverf of zo. Mondriaan, die in Winterswijk opgroeide, is natuurlijk vooral bekend van zijn abstracte werk. Toen hij opa Jan schilderde, was Mondriaan nog een broodschilder, als vele anderen. Toch is dit volgens de taxateur een belangrijk schilderij. Maar het is natuurlijk in kunsthistorisch opzicht een verschrikkelijk belangrijk schilderij. Omdat er niet zoveel uit die tijd is. Dat is natuurlijk veel weggegaan. Men kent Mondriaan van andere schilderijen. Zal niet zozeer naar dit soort schilderijen kijken en verwijzen. Maar dat het er is en dat we het kunnen toevoegen aan het oeuvre, vind ik een heel belangrijke vondst. Gaat hij nou weer mee naar huis? Nee. Ik ben een beetje geschrokken eigenlijk. Kijk, het heeft emotionele waarde, maar het heeft natuurlijk ook waarde als spul. We gaan hem veilig opbergen. Maar niet bij ons. Als het aan de taxateur ligt, hangt het schilderij binnenkort in een museum. De eigenaar denkt daar nog over na, maar durft het vanwege de waarde niet meer thuis te houden.